Hallo, hier Link2155 en welkom terug in een nieuwe aflevering van Remnant from the Ashes. Wat gaan we vandaag doen? We gaan vandaag naar de Undying King en we gaan daar eens even zien wat daar allemaal te beleven valt uiteraard. Je kunt daar namelijk twee kanten op. Je kunt uiteraard kun je naar de kant dat je de Undying King kunt doden, maar je kunt ook voor de Undying King kiezen dat je zegt van ik laat hem in leven. Dat kun je ook doen. Nou, voordat we dat gaan doen, zie je natuurlijk dat de poort gesloten is en alles is verder lekker rustig. En dan hebben we deze Hollow Key nodig die we bij de laatste boss fight hebben weten te verkrijgen. 1, 2, op, zeker. Even kijken als we geen onverwachte situaties achter ons krijgen. Nee, nou dan gaan we nou maar eens even de brug over. Hup, naar de Undying King. De laatste bosfight heeft me nog behoorlijk wat energie gekost. De vorige keer. Ik had ook niet anders verwacht. Hoe verder het komt, des te irritanter ze worden natuurlijk uiteraard. Nou, verder geen verrassings. Zoals je ziet, niet schieten. Hij staat in het groen. Voor nu zijn het vriendjes. Nou, we zijn op zoek naar Ford natuurlijk, hè? I have heard of that one, though he never sought an audience with me. A pity, really. He wasted his time with the foolish Akari when he could have learned from I, who have witnessed centuries. For example, I know exactly what you seek. Oh yeah? Child, I have spent an age and an age meditating on the true nature of things. I have seen the patterns, the motifs in the symphony of the world. Your home has been overrun by the Gwari. The Root, you call them. We hold that in common. They are the only true enemy. You require salvation. And I have the key. This key will not take you where you want, rather where you must go. It knows your salvation even better than you. Ja, nou, dan willen we wel naar natuurlijk heen gaat, hè? Wat wil je ervoor terug, Jochie? Ah, you are wiser than you look. I know. I should warn you, the key is not safe. It has led many to untimely ends. Regardless, I offer an exchange, a favor in good faith. There is a world, vibrant, primordial, untouched by the Gwari, yet infested by corrupted cattle. These inhabitants revere above all else a particular
Nou, laten we eens even wat mee vragen. Waste much time. Ah ja, meer kunnen er toch niet doorgaan. Ja, laten we eerst dit maar eens even vragen. No, was that not clear? Their beast guards their world, as our guardian once protected ours. Waarom heb je het nodig? Our world, much like yours, is without a guardian. You of all people know what Iguari can do to such a world. As our planet heals, so increases the certainty that Iguari will return. The beast's heart will allow us to forge our guardian anew. I saved this world once through fire. It is unlikely to survive another such baptism. Without a guardian, all on this world will perish. What happened to the world once I take the beast's heart? Surely you are not so naive as that. Yes, without a guardian, they will be vulnerable to the Guari, as we are now. The strong survive, child. That is how it is. Always. You will never save your world if you cling to compassion. Ja, dat is wel leuk. The liquid nourishes me as it has for centuries. It is mine and mine alone. I'm sure you understand. Ja, zoals jij eruit ziet, en ik wil er dan nog echt niet in liggen. Nou, we gaan niet meer vragen stellen. We gaan gewoon deze accepteren, want hij heeft iets wat ik graag zou willen hebben. And so, wisdom prevails. Enter this portal with conviction, child. It is the only true weapon you wield. Nou, daar gaan we dan maar. Buddy. Come on. Do. Nou, onze verdediging ligt nog op vrij lage kant, zie ik. Maar ik denk dat we er hier nog wel even doorheen kunnen komen. Het zou wel een beetje een zware strijd worden. Maar goed. Voor alles, trouwens, laten we eerst eens even kijken. Nee, we hebben niet genoeg Force Irons. Dus wij kunnen sowieso al niks updaten. Maar als goede zijn onze wapens wel redelijk in goede conditie. Dus we moeten best een eindje kunnen komen, denk ik. Onze volgende checkpoint zou wel haalbaar zijn, denk ik. De Fetid Kleed. Oftewel, we gaan naar het moeras. Hey. Wait a minute. Volgens mij is dit niet hetzelfde gebied waar ik gewend ben. Hop, ja dat. Explorer. Ah, maar daar ben ik. Nee, dat is een ander gebied die ik gewend ben. Nou, actief. Volgens mij ben ik via een andere poort binnengekomen, eigenlijk het idee. Huh.
Ja, gewoon lief zijn, gewoon doodgaan. Ja, via een andere poort ben ik binnengekomen. Even weer goed op de map kijken, want ik ben even gedesoriënteerd, maar het gebied is wel hetzelfde. Alleen ik ben ergens anders binnengekomen dan wat ik normaal gewend ben. King, gaan we niet alles uit laten liggen. Stay down! Oh, shit, kut, wat een verrekking. Geweldig. Nee. Niet allemaal tegelijk. Jullie komen echt allemaal wel aan de beurt. Er is er nog eentje op mij afgestuurd, maar ik moet eventjes uitzoeken waar die uithangt. En daar. Op. Dat best wel redelijk goed gedaan, dacht ik. And stay down.
Engert. Moet je over naar de buis, jongen. Ik had meteen ook een drek kunnen doen, dacht ik. Huh? It's over. Zo moe van, hè? Leggen ze dat? Jezus, Mina. Ik vind het jammer dat ik die andere wapen niet meer heb. Dat is wel een heel goede mod trouwens. Die is zorg voor explosies.
Prima ding trouwens. Die hebben wij niet. Kun je proberen. Maar we hebben hem niet in bezit. Dus we kunnen de deur niet openen hier. Het zou makkelijk zijn als je dat kon. Uiteraard is het ook hier natuurlijk. Alles kapot slaan en hopen dat je nog weer wat scrap tegenkomt. En uiteraard ook weer zoveel mogelijk dingen bezoeken en rondsnuffelen natuurlijk. Oh schat, ik weet niet, maar je mist wel de heel vaak de tweede schot. Dus. Ah joh. Oh god. Dat moet ik weer hoor. Nee, maar zo man. That's it. Ja, dat had ik al wel weer gedaan. Krengen zo bloedirritant. Oké, jongen, ik zag eens nog een paar stipje net. Waar mijn eigenlijk de aandacht wordt over ja. Oh god, heb je nog hoor. Die slaat nog niet hard. Nee. Kom er nou eens helemaal op. Nog een meisje dan. Gods. Even sneller opstaan. Ja joh, natuurlijk. Automatisch weer doen.
gos, ik ben helemaal teruggeduwd, man. Nou, kunnen we nou even weer verder of is het gek uit aan worden? Oh ja, ik zag het paarse stipje, zag ik. Foi, foi, foi. Op de een nog niet gaat, komt de andere wel weer boven water. Ah, jezus, rot nou eens helemaal. Ah, daar is hij eindelijk, de bloedvond. De bloedvond zorgt gewoon dat je geregeld weer een stukje energie erbij hebt. Dus mocht je uit een lang uit het gevecht blijven, herstelt hij zich heel mooi en dan kun jij weer lekker verder met waar je bezig was. Dat is dus de bloedvond. Dat was dus de eigenlijk de item die ik ook zocht. Ach, jezus. Uiteraard gaan we eerst even dit rondje bezoeken natuurlijk. Nou, even wachten naar die andere rappen maken die eraan gewoon struim onder in de grond. En timing was weer is heel erg slecht. Zo. En dan zijn we weer op het punt waar wij eigenlijk dat andere rondje gemaakt hebben en waar we al 100 keer naar achteren zijn geduwd. Zomaar niet veel anders worden vandaag, denk ik. Ben ik bang voor. Even kijken, de kistje is open. Kom nou zo mat. Schevelijk vasten. Kan maar weer wat aangerold natuurlijk. Nou, kom maar. Ja, ja. Die wordt ook dood, of niet? God, zeg werkelijk waar. Laat je toch eens op, mens.
Hoe moeilijk kan dat nou zijn? Ja, goh, gek hè? Nou, kun je weer helemaal opnieuw beginnen. Omdat mijn vrouw zo lekker vlot is met haar laden. Nou, dat wil je wel heel snel doen, hè? Zo. Nou, dat hebben we allemaal dus alweer gehad, nou, uiteraard. Mens! Een wijdje dus, man! Recht voor je neus en je raakt hem nog niet. Technieken, man. Ja, kost echt veel energie vandaag. Oh nee, hebben we hem weer hoor. Ja, probeer wel eens wat te raken, dat zou ook heel leuk zijn. Kom op, ja. Kijk, we waren toch al bijna bij het eerste poortje. Natuurlijk, ze moeten weer grapen. Serieus, ze worden gewoon geraakt toch?
is. Om hem op, ik moet opdraaien. Dan blijven ze komen, bij het leven maar af. Zo. De overwinning zou mij zijn, lekker ding. Dan hebben wij een poort. Nou, daar zou ook links de rest wel op liggen. Ik ben alweer gevonden dan. Nou, we moeten dan wel. Ja, nou, ik zeker wel dat we hier geweest zijn. Ik heb hier om het hoekje kijken natuurlijk, maar ja, we moeten natuurlijk niks missen. Ah, dat weet ik dus. Schat, er is dat niet, de nagel. Ai, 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 ai. Ze kunnen hier bloedirritant zijn, hè, zo. Jij gaat niet onder de grond scoren. Oh. Ah, kijk, daar hebben we hem. Dat zag ik al. Stay down. Hij kan natuurlijk ook ergens anders liggen, hè? Vergis je niet.
Nou, dan hebben we dit gebied alweer helemaal gehad. En nou ja, linksboven dat... ja, dat is niet veel natuurlijk. En dan gaan wij uiteraard door naar het lichtje. En dan hebben we de bosfight alweer. Uiteraard. Ook niet een van de makkelijkste. Laten we daar maar op aanhouden. Zo, en dan gaan wij weer hier eindigen. En dan, ja. Dan zijn we geëindigd bij de Shack. Geen makkelijke vent daar zat. Dus die gaan we de volgende keer weer eventjes doen. We gaan uiteraard ons weer eventjes upgraden. Onze defense even weer stiekem de lucht in schroeven. En, ja, ik hoop dat ik jullie weer uiteraard heb kunnen laten vermaken met Remnant from the Ashes. Zo ja, weer de vriendelijke vraag voor de like, eventueel een leuk berichtje waar je 100% reactie op krijgt. En niet te vergeten op het belletje te drukken voor de notificatie van wat je graag zou willen zien. En daarvoor zul je eigenlijk op moeten abonneren. En hoe meer abonnees ik heb, des te leuker het is voor mij om voor jullie te maken uiteraard. Ja... ja, dan wens ik jullie uiteraard een hele fijne dag nog. En veel plezier natuurlijk met Remnant from the Ashes zelf. En dan zien we elkaar de volgende keer weer. En bedankt voor het kijken.